Buon tardi. Buon tardi, Romani in Cristo. Bom menino no santo sacrifício de missa de Awe. Awe está nos primeiro domingo de Advent. E nós celebrante de Awe de pastor Lemons. E nos cor de God Singing Generation. Me recorda vos para vos pagar vos celular of poner bestel. Romanang hopi de bochon. E lá nós me pedir vos para nos lanta para nos receber, nos celebrante e nos servidor. Na nommer di Tata, di Iu e di Spiritu Santo. Amen. Gracia di Signor Jesús Cristo, amor de Dios y comunión di Spiritu Santo sea cuboso. Bon tardi. Hartelijk welkom in onze kerk bij de viering van de eerste zondag van de Advent. Het weer doet op dit moment volop mee met het wereldnieuws. Met alle duisternis en droefenis. De zon hebben we toch al een tijd niet meer gezien. Het lijkt ook wel of er geen beweging in zit. Alsof de dagen stilstaan. Vandaag, in deze viering van de eerste zondag van de Advent, gaan we de eerste lichtjes aansteken. Een licht van hoop, een licht van verwachting. Door alle somberheid heen weten we dat achter de wolken een zon schijnt. Dat er een God is die op ons wacht en die ons verwarmen wil. Met die gedachte steken we vandaag het eerste lichtje aan van de Adventskrans. En we zullen de Adventskrans ook zegenen met het gewijde water.
En we weten dat het licht groeien zal. Het licht van de komende, die ons elke keer een nieuw begin gunt in ons leven en in de wereld. Soms is het moeilijk om koers te houden, terwijl geluk dichtbij is. Kijken we toch de verkeerde kant op. Verleidingen stellen ons voor keuzes. Het lukt dus niet altijd om te kiezen voor het welzijn van onszelf en van anderen. Daarom willen we vandaag gaan bidden om vergeving van God. Lacha nos confessa nos picanan, pa nos por celebra, na un manera digno, e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta. Pensamento e palavra, pelo que me arraste que desfiasse, para mi culpa, para mi gran culpa. Visei da roga la Virgen Maria, tur ange santo e vosso mir humana, di resa pami na Senhor nos Deus. Mara Dios, todoporoso por mustra nos, su misericordia perdona nos picanan, y hiba nos na vida eterna. De Heer zij met u. Met uw geest. Laat ons bidden. God, onze Vader, Gij kent ons zoals wij zijn. Gij houdt van ons,
allen en schenkt ons het leven. En wij vragen u, breng ons tot inkeer, zodat we ons tekort aan liefde inzien, zodat we onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons, zodat wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt. Laat ons groeien naar Jezus, uw Zoon, die met u leeft en heert vandaag en alle dagen. Amen. Primeira lectura está acá for de Isaías. Esta aqui a palavra que Isaías judiamos a receber uma visão tocante Judá e Jerusalém. Den tempo final, cero de templo do Senhor, lota firme para na cabeça de terceiro. É o mais alto de terceirito. Tur nação lo baixa by ei. Quantidade de pueblo lo marcha llega e bisa. Ban subicero de Senhor, bancas de Deus de Jacob, te lo cianos su caminho e nós lo segui e caminho que o Senhor ta mostra. Pa sobra instrução de Senhor, lo sali foi Sion. Su palavra foi Jerusalém. Lo e juzga entre pueblo nang, lo eta árbitro de nación. E ora e, nang lo diti nang spada patraha chapi kune e nang lança patraha kuchu di corta maishi. Nunca mais nación nang no lo nanta espada contra outro. Ni prepara nang mes paguera. Bini, pueblo de Jacob, bancana den luz di Senhor. Palavra de Deus. Salmo responsorial, Salmo 122. Refrão tabisa. Com alegria nos llega em casa do Senhor. Que alegria ora não abisami, bancas do Senhor. E agora, até nós para de uma porta em Jerusalém? Taia é tribunal ta subi, tribunal de Senhor, maneira ta lei na Jerusalém, na Israel, para alabar Senhor su nome. Aya tem é tribunal de justiça, esnang de casa de David. Reza pedi paz para Israel, prosperidade para nang kukebo, laga tim paz entre bo muralha nang, tranquilidade dembo palácio nang. Pa amor de mir humanang e amigo nang mitabisa, paz pabo, cordando casa de Senhor nos Deus, Deus bendicionavo. Die dos lectura ta saca for di buki di Romanang. Tene cuenta que é tempo que nós ta biba adeng, isa que é hora a llega pa boso lanta for di sonho. Pa sobra a hora que nos salvação ta mais cerca que o tempo nossa comissa querer den é bom notícia. Ta laat den a noite acaba, e de dia ta cerca de abre. Pensei, bang pone tur obra de escuridade umbanda, e vesti e armadura de luz. Laga nos comportarnos decentemente como si fuera ta de dia claro. Não iba vida de paranda e buracheria, inmoralidade sexual e vida parotim, de pleitamento e envidia. Pero vestiboso mês,
con Señor Jesucristo. Palabra de Dios. Señor sea cuboso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Mateo. Gloria a vos, Señor. Den e tempo aia, Jesus avisa su disciplinan, mescoscu a pasa den tempo di Noé, la pasa dia eu di hende bini, den e di dianan ei prome cu diluvio, e hendenan tabata come, bebe i casa, te dia Noé a drenta arca. Nan non tabata realistica, Kiko tabata pasate. Ora diluvio a bin hisa nan tur bai cune. Asina lo pasa. Ora eu di hende bini. Lotin dos homber, den kuknuku un ta queda. E otro eu di hende ta bibai cune. Lotin dos muhe a mula trigo, cu un mulina di man, un ta queda e otro eu di hende ta bai cune. Pesei sea alerta, pa sobra bozo, no na saki dia bozo signor ta bini. Bo porta sicur, si donio ki gas tabata saki. Ora den anoci ladron tabini, lo el a queda lanta, y lo no alaga ladron kibra drenta sucas. Pesei bozo tambed sea prepara anto, pasobra e di hende, tabini un ora cubo nota spire. Palabra di Señor. Gloria a vos, Señor Jesús. Lieve mensen, al weken worden we in de winkels, in de kerstmarkten, straten en pleinen op gewezen dat Kerstmis nadert. De goede Sint is nog maar net in het land, maar hij moet al wijken voor Kerstmis. Maar eerst moeten we doorheen de Advent. Dat is niet alleen een periode waarin we naar Kerstmis toegroeien, maar ook het begin van een nieuw liturgisch jaar. Een jaar waarin we vooral lezingen uit het evangelie van Matthäus zullen horen. Afgelopen jaar was het vooral het evangelie van Lucas. Vandaag is dus de eerste zondag
van de Advent. Het eerste kaarsje brandt weer op de adventskrans. Maar wat is dat Advent? Dat is dromen van Jezus zal komen, dromen van vrede. Maar Advent is natuurlijk veel meer dan alleen maar dromen dat Jezus zal komen. Het is niet alleen verlangend uitzien naar zijn komst, maar ook ons inspannen om Jezus in woorden en daden te volgen, zodat hij zich hier thuis kan voelen. Maar eigenlijk kan het niet dat we nu naar zijn komst verlangen. Want we weten toch allemaal dat hij hier onder ons aanwezig is. Hoe kunnen we dan verlangend uitzien naar zijn komst? Het antwoord op die vraag horen we vandaag in de lezingen. Laat ons wandelen in het licht van de Heer. Hoorden we Jesaja zeggen in de eerste lezing. En daarmee roept hij op om het verlangen naar een ontmoeting met de Heer in daden om te zetten. Dus roept hij uitdrukkelijk op om de paden van de Heer te bewandelen. Met andere woorden, om te leven naar Gods geboden van liefde, van vrede en van gerechtigheid. Want zo komt er echte vrede onder alle volkeren. Dan loopt de nacht ten einde en breekt de dag aan, zegt Paulus in de tweede lezing. De nacht van het duisternis, van egoïsme, van onverschilligheid, van oorlog en geweld. En dat moet plaatsmaken voor de dag van het licht, van liefde, van vrede en gerechtigheid. Van inzet voor elkaar, van aandacht voor armen, voor zieken en eenzamen. En zo weten we wat Jezus bedoelt wanneer hij zegt, wees waakzaam, want gij weet niet wanneer uw Heer komt. Hij is altijd onder ons aanwezig. Maar we zijn niet waakzaam genoeg om dat altijd te voelen. Omdat we te veel met onszelf bezig zijn en we niet altijd zin hebben om hem te volgen. Maar Jezus blijft onder ons, zowel in goede als in kwade dagen. Op dagen van geluk en vreugde, maar ook op dagen van pijn en verdriet. Op dagen van liefde en inzet voor elkaar. Maar ook op dagen van onverschilligheid en egoïsme. De een wordt meegenomen, de ander achtergelaten, zegt Jezus in het evangelie. En zij die worden meegenomen, zijn zij die Jezus willen volgen, in woorden en in daden. Mensen die bereid zijn uit zichzelf te treden om anderen te helpen. Mensen die dus echt hun best doen om te leven naar dat ene gebod dat Jezus ons gegeven heeft. Houd bovenal van God en houd evenveel van je naaste als van jezelf. Dat is wat zij, die worden achtergelaten, niet doen. Misschien weten ze niet eens wat dat inhoudt, bovenal van God te houden. En willen ze zeker niet evenveel van hun naaste houden als van zichzelf. Lieve mensen, christen zijn is waakzaam zijn, is voluit leven, vanuit het diepe geloof dat God, dat Jezus altijd onder ons aanwezig is. Dat is ons niet in slaap laten wiegen voor dingen en verlangens die alleen onszelf aangaan. Dat is proberen een lichtje te zijn voor onze medemensen, zoals God een licht is voor ons. Daartoe zullen we in deze adventstijd door de lezingen en het evangelie
meer dan anders worden opgeroepen waakzaam te zijn in ons christen zijn, zodat we weten dat Advent meer is dan dromen dat Jezus zal gaan komen. We moeten een keuze maken. Zijn we waakzaam of zijn we dat niet? Laten we waakzame mensen zijn, dat we een lichtje kunnen zijn voor al onze medemensen. Amen. Mag ik dan uitnodigen om te gaan staan om samen ons geloof uit te spreken? En de tekst vind je op bladzijde 7. Mi takera dentios tata de boroso. Intercessionen. Láganos pedir Dios, tanta su gracia y misericordia, y acercar humildemente. Señor, concede na boa igreja, nos Papa Leo XIV e nos Obispo de Estado aqui, e todos sacerdotes e filhos cristianos, boa preparação para a dos venida de Boiú. Oh, Senhor, dá sabedoria verdadeira na liderança e de tua nação, para guiar o povo com justiça, e assim a paz por reina meio de nós. Oh, Senhor, Guia-nos com boa graça, para nós propor tua obra de escuridade umbanda e vestir a armadura de luz de Cristo. Oh, Senhor, fortificar-nos fé, para assim na hora boiú bine, loe-nos bom preparar. Oh, Senhor, avitamos intentionen para Indira Bruimer e Miro Redestad, para Dios bendicionanan cuaimas de vida, recordando gracia abundante o Dios está dando para vida. Oh, Senhor, também nos pede, Senhor, para a nação de Charday Peters, que é senador de Deus, por correr e terminar com o trabalho que Deus a começar em sua saúde. Oh, Senhor, para nos defundigen, Stanley van Eyma, Ilona Weber, Johan Thomas Maduro. E para todos nós que morto arranga for de nossa comunidade, para não pergoça de Deus sua presença em cielo. Oh, Senhor, Deus bondadoso, nós pedimos no momento aqui para escutar a oração do povo. E nós cada presente aqui, para tudo o que nós temos no nosso coração, nós trazemos a Deus em silêncio. Oh, Senhor, bidden we voor de zieken in onze familie- en vriendenkring, voor de zieken uit onze geloofsgemeenschappen, voor de mantelzorgers en al de zorgwerkers de kracht naar kruis mogen ontvangen, voor een bijzondere intentie uit dankbaarheid en voor de vrede en gerechtigheid in de wereld
En al die intenties hier uitgesproken of leeft in ons hart, willen we samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tot zover liturgie van het woord, van de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt, ondertussen zal een collecte worden gehouden en het kwartet zal een lied zingen. Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Voor de Heer een offer aannemen, lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. Heer, als waakzame dienaars hebben wij uw tafel gedekt met brood en wijn. Komt gij nu zelf tot ons om rond te gaan en te bedienen met de gaven van uw lichaam en uw bloed, gij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. De Heer zij met u. En met uw geest. Verheft uw hart. Wij zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden,
zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel ten leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt gij langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht door Christus onze Heer. Door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in het koor. En wij smeken u dat ook onze hulde wordt gehoord als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Zijn dood en verrijzenis indachtig, God, bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat u ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk met Leo onze paus en Gerardus onze bisschop en alle die uw heilig dienstwerk verrichten.
Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Per medio di die, junto cune idem die, nabo Dios data todopoderoso, dun unidad di Spiritu Santo, tu honor y gloria, den tur siglo di siglonan. Amen. Uniden e mesun spiritu nos por reza, cu confianza e oración cu nos a recibir, di nos divino Salvador. Nos Por nombre sea santificado, laga por reino venida nos, bo voluntad sea en la tierra como en el cielo. Dona-nos ave nos pan de cada día, y perdona-nos nos debe, mesmo que nos está perdonar-nos devedorne, y no larga-nos caer in tentación, maar libra-nos de mal. verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want Heer Jezus Christus, u hebt uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. Met uw geest. En geef elkaar een teken van die vrede.
Igoso de da esnan kuta convida na cena di Señor, ata eilamchi di Dios, kuta kita pica di mundo. Señor, Minota digno, pavovini cerca me, ma papium palabra so, ilumita cura.
Laat ons bidden. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord, voor ieder mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan die leven geeft en vrede brengt. En we bidden u, mogen zijn boodschap ons doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld en hen die ons zijn voorgegaan. Dit vragen we u voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Romanang, aqui já seguiu parte de participação, nós podemos rato. Comissão de Breda quer invitar você na seguinte celebração, qual toma lugar já domingo 7 de dezembro, para 3 horas da tarde na Michael Kerk, na Breda. Comissão de Breda quer invitar você também na missa de Aurora, qual começa já mais 16 de dezembro, para 6 horas de manhã. Esse é de mês de 25 de dezembro. Já domingo 28 de dezembro, nós temos o seguinte santo sacrifício de missa aqui na Petrus and Paulus Kerk, 3 horas da tarde. Pastor Lemmens lota nos celebrante e United Voices of Joy lota nos cor. Depois de nossa celebração de Awe, nós temos par de snacks e cosduche na venda. Awe nós temos pastechi, croquete, sausage roll, tert, letter e Johnny Cake. Nós guarda bolso depois de missa. Nós queremos danki Awe na tour que de missa sinta tour nos romanan que a contribuir na uma maneira ou outra com comestíveis para estunar de menos recursos. Nós lo soro para que paquete não por chegar na família não concerni. Danke de coração. Pastor Lemmens, dank u wel. Dank na Pastor Lemmens. Dank na Silvio e na nos servidor na de missa. Também dank na nos lector e na tour voluntário que de outra maneira ajuda para a e missa porta possível. E dank na nos cor God Singing Generation. E finalmente me quero chamar boso dank, porque sem boso e missa não porta possível. Dank. Todos não que sinto não quer receber a bendição extra, não por bem dilante para pastor, para passar bendição a bolso. Y benedición de Dios Todopoderoso, Tata, Hijo y Espíritu Santo, baja ribaboso y queda sempre cuboso. Amen. Ik wens u allen een hele fijne zondag toe en smakelijk eten voor zo dadelijk.